Sittard startte stroef tegen BFC, want in de mum van tijd stond de ploeg achter. Balverlies is er van Sittard en de break van Ralf Kerkhoffs. En die schiet 3-1 binnen. Een achterstand die Sittard helemaal aan zichzelf te danken had. Want de ploeg speelde ronduit slecht in de beginfase. En dat zien we hier ook, want het is opnieuw balverlies. En dan gaat Mike Oning er vandoor. Ja, en die weet hoe je zo'n klusjes moet klaren, want dan staat het 7-4. Een kwartier lang leek BFC te gaan stunten. Vooral als hier Quintjens 10-8 binnenschiet. Maar die droom van een stunt duurde maar een kwartiertje. Want het is hier Robin Gielen die 10-10 aantekent. En vanaf dat moment was de Beekse ploeg geen partij meer voor de Nederlandse kampioen uit Sittard. Opnieuw Gielen. En die tekent de ruststand aan. Dat is 14-10 en is de wedstrijd gespeeld. Coach Gino Smits hield in de tweede helft dan ook ervaren kracht als Lambert Schuurs en Harold Nuster op de bank. Hij gaf jonge talenten de kans om ervaring op te doen. En die lieten meteen van zich horen. Sef Hamers is dit. Harm Kikke. En ook het 17-jarige talent Marcel van Mulken mocht scoren. Sittardia van de toekomst won uiteindelijk makkelijk met 31-19 van BFC. En met dit resultaat schaart de ploeg zich bij de laatste 4 van de Limburgse handbaldagen. En daar is het Sitterse publiek heel blij mee.